In Moldova, where they've built a tent city, a lot of people running and being refugees, pouring their things out into a refugee camp, and they were looking for food, opening cans and eating old soup and whatever. It was such a situation. Hundreds of volunteers handing out soup, offering rides, and a place to stay. There is a historic war coming to the earth. I have seen a terrible war coming to the earth. There was a lot of smoke and bombing and deaths. Streets littered with bodies. Civilians look to have been executed in the streets. Civilians whose hands were bound behind their backs as they were shot in the head. Residents who were out riding a bicycle when they were gunned down. The kind of atrocity that is regarded as a war crime. As these tanks rolled in, civilians were shot in huge numbers, and there is evidence too of 2 mass graves in the city of Bucha. It's just on the outskirts of Kyiv. Poland has called for an international probe into what it termed a genocide. France also says there's clear indications that Russia committed war crimes. The images of corpses in civilian clothes left behind by departing Russian troops has prompted calls from officials in Ukraine and Europe for tougher sanctions on Moscow. In different parts of the town, bodies are also being exhumed from temporary graves. 9 people were buried in these fields next to a local hospital. This was once a quiet suburb of the Ukrainian capital. Now the town of Bucha is synonymous with death and devastation. On the way in, smashed Russian columns and the bodies of soldiers. Russian convoy of heavily armored vehicles lies completely destroyed. It stands testament to the ferocity of the fight. The town was retaken by Ukrainian forces on the 31st of March. It's only now that what happened here can be documented. The scale of destruction is simply too much. In cities now, a scene of terrible destruction, military equipment burned in the streets, homes destroyed. The evidence of Russia's rampage is all too real. Devastation is breathtaking. Nearly an entire city reduced to rubble. 90% of Mariupol blown to bits by the Russian invaders. A city the size of Minneapolis, now pretty much wiped off the map. It's in Mariupol where the horrific scale of Vladimir Putin's war on Ukraine is laid bare. This once thriving southern seaport, home to nearly 500,000, is now a wasteland. A new look at some of the destruction that is happening in Kiev. Aerial footage showing the city, parts of it just destroyed from some of the shelling.
Baanbrekend nieuws, de meest vereerde aloude profeten van de Here treffen Australië. Met de meest verschrikkelijke muizenplaag. Op 18 december 2013 vond de profetie plaats in Sydney, Australië. De grootste profeten van de Here die waren in Australië, gezegende mensen, om dat land op te roepen tot berouw en inkeer. Wat een gezegend land en wat een verantwoording als zij in je land geweest zijn. Deze middag sprak de Heer met mij over dit land. Ik viel in slaap. Toen zag ik een enorm oordeel dat naar Australië komt. Ik vrees altijd wanneer de Heer mij naar een land stuurt, dat Hij me iets zal laten zien. Kan ik de details beschrijven? Hij nam mij mee. En ik liep bij de huizen. Ik ging de huizen binnen in Australië. Ik liep naar buiten en naar binnen. En ik zag vele van hen vreesden. Judgment is coming to Australia. I see a lot of rodents, small mice, and they are entering holes, a lot of mice coming. The meaning of that is, de betekenis hiervan is dat het oordeel van de Heer eindelijk naar Australië komt. Ook u wist dat zoals u gaat, u zijn toorn zou moeten aantrekken. Dat wist u echt. U wist dat het niet houdbaar was voor het aangezicht van de Heer. Al deze problemen over onzedelijkheid in de kerk, de kleding van vrouwen in de kerk, rokken, strakke rokken, wat het ook is. De wereld in de kerk, de valse profeten, geld in de kerk. Tenzij Jehovah Australië niet heeft geschapen. Maar als hij Australië heeft geschapen, dan moet hij Australië zuiveren, reinigen. De aanbidding reinigen, de dienst aan de Heer. Dat heeft hij zojuist hier uitgesproken. Ik zie een enorm oordeel komen. Dus wat betekent dat? Dat betekent dat de Heer oproept tot berouw en inkeer in Australië. Het oordeel komt naar Australië. Er komt oordeel naar Australië. Veel muizen, ze gaan gaten binnen en er komen veel muizen. En met deze woorden riepen letterlijk de muizen uit de opslag van God. En de muizen begonnen hun reis richting Australië. Een waarschuwing voor de beelden. In Noordoost-Australië is dit het dagelijks leven met een muizenplaag, overal in mijn bed, op de veranda. En ze graven door bonenzakken. Dus het is gewoon een nachtmerrie. Ik dacht bij mezelf, wat op aarde moet ik doen? Je kan niet in je auto gaan slapen. Want ze zijn in je auto. Dus ik heb muizen door mijn haren rennen. Op je hand, op je been.
je gezicht als je slaapt. Op een nacht werden mijn tenen aangevreten. En ze hadden ingebeten op lagen van mijn huid. Dat is extreem pijnlijk. De muizenplaag die verwoest de gemeenschap. En ze moeten voorraden van hooi moeten ze verbranden. Je kan niet slapen. Ze zitten in je muren, in je dak. Als een muis leeft, dan stinkt een muis al verschrikkelijk. Maar een dode muis ruikt erger. Miljarden muizen die krioelen in het bed. Mice. Muizen. Mice. Overweldigend in Australië. Ze zitten in huizen van mensen. Vullen de bedden van mensen. They're devastating farmland, raiding grocery stores, and they're even turning cannibal. With numbers surging into biblical plague proportions, which terrorize de aantallen worden ook bijbelse proporties genoemd. Countless, relentless. It is a living, breeding nightmare. Now reported mouse sightings show the plague spreading through the states. From paddocks to parliament today, a plea for help. We zien dat ze door het hele land verspreiden en dat er tot in het parlement nu smeekbeden zijn om hulp. Mensen worden wakker van de muizen, die knagen aan hun voeten en die over hun gezichten kruipen, krioelen. De boeren en hun families zijn helemaal aan hun eind. Ze kauwen door de gewassen heen. Ze zijn allemaal op jacht naar voedsel. En ze worden... This is 10 News First Adelaide. Scurrying, scratching, stinking mice. Het zijn muizen die stinken en die kriebel geven en die krioelen. The mice arrived around February and haven't shown any signs of leaving. Mice can give birth to a litter of up to 10 offspring every 20 days, and they can fall pregnant as soon as they've given birth. Elke 20 dagen kunnen ze 10 muizen paren en meteen als ze bevallen zijn kunnen ze weer zwanger worden. With the creatures found swarming inside grain silos, barns and homes. Footage of the swarms of mice have sparked concern across Australia. This is exactly what nightmares are made of. This mice situation is only getting worse. There is also alarm around the safety of Australia's drinking water, de veiligheid van het drinkwater in Australië. Omdat de uitwerpselen van de muizen in watertanks terechtkomen. Dus zelfs katten hebben opgegeven om deze plaag in de hand te houden. Dogs too are struggling to strike the right chord. But it seems like this that have honden hebben moeite om de juiste toon aan te slaan. Hier zien we boerderijen. Oh my god, it's raining mice. Oh mijn god, het regent muizen. Mensen treffen ze aan in bedden, in winkels. Sommige mensen worden naar een plaatselijk ziekenhuis overgebracht omdat ze gebeten zijn door muizen. Stel muizen kan 500 nageslachten produceren in één seizoen. Die muizenplaag die komt tot verschrikkelijke proporties. Mensen zijn ernstig op een geestelijk breekpunt aangekomen. Ze gaan hun huizen in, muren in de bedlakens bij mensen. Dit is een strijd. Het is gewoon verschrikkelijk.
Op onze boerderij hebben we ongeveer 2 miljoen muizen gezien. 2 miljoen muizen, ja. Dus we hebben absolute calamiteit te maken. Er is niks op deze aarde, geen geld, wat de muizen zal doen weggaan. Experts monitoring the situation expect numbers to peak at the end of this month. Men verwacht nog een piek, dat was toen. Schok en wonder, verwondering. Toen de muizen gehoorzaamden. En ik liep bij de huizen, ging de huizen binnen in Australië. Er zijn veel muizen, veel kleine muizen. Ik was ze aan het wegjagen. Ik zei, hey, ga weg hier. Veel muizen hier. Ik was bang dat ze ook in mijn voeten zouden bijten. En met deze woorden hebben zij letterlijk de muizen instructie gegeven om te komen en de Australiërs aan te vreten. En het is schokkend dat de muizen hun woorden letterlijk gehoorzaamden. In Australië worden er meldingen gedaan dat mensen wakker worden van muizen die aan hun voeten knagen. Of over hun gezichten krioelen. De muizenplaag ziet de kleine muizen die knagen aan de voeten van mensen en die over hun gezichten krioelen. Driving me crazy. The maggots come out when they die and when you see that bodies there, they start maggots start coming out. Als ze sterven, dan komen er maden uit die muizen. En we hebben er gewoon genoeg van ze. Het is absoluut een hele vuile geur. De reuk. Hoe kun je aan die reuk gewend raken? Dat lukt niet. De stank, de geur, daar raak je nooit aan gewend. Aan de geur kun je niet ontsnappen. De muizenplaag groeit tot bijbelse omvang door Oost-Australië heen. De muizenplaag in februari 2021, hier in mei 2021. Stel je dit voor, je opent de kast en komen muizen uit. Je gaat naar de keuken en daar zijn overal muizen. Dat klinkt als een horrorfilm of een nachtmerrie. Welkom in Australië. Hier is het een werkelijkheid. In deze muizenplaag down under regent het muizen. Continu. Ze zijn in de huizen, op de muren, in de daken, in containers, ze zijn overal. Dood en lief. Hoe kun je ontsnappen aan zo'n situatie? Zij hebben de macht om de aarde te treffen met iedere plaag, zo vaak zij dat willen. Openbaring 11, 6b. Bekeer u, Australië. De Heere God is Kenia aan het vermanen en daarmee alle landen over de hele wereld, gezegende mensen, bereid de weg. Als hij woorden spreekt en wij bekeren ons niet, dan zullen zijn woorden vervuld worden. Ik zie veel sprinkhanen die het hele land bedekt hebben en ook helemaal tot boven ongeveer 1 kilometer naar de lucht in.
En het wordt te groot, je kan er zo dik, je kan er niet doorheen lopen. En ze komen naar Kenia, zij eten het land op, zij maken het land kapot. En toen werd het 30 december 2019, iets van 3 maanden later. Als de woorden van de profeet van de Heere vervuld worden in uw land, dan is het vreselijk. Hier zien we ook India en Brazilië, Rio Grande. Op 14 april werd deze profetie uitgesproken, gezegende kijkers, en op 30 december al vervuld, tot op vandaag. In de profetie is schrikbarend vervuld, gezegende mensen. Dit gebeurt er met een land dat niet luistert naar de oproep tot berouw en inkeer. De Heere spreekt al vele jaren. En zij eten alles onderweg, op hun weg op en vernietigen het. Honderden hectares van gewassen worden vernietigd die de Bijbel heeft gelezen.